ervan. Geweldig. Zo'n Poets, hoe vond je Glammen? Ja, niet normaal. Het was echt een tof feest. De oude Bob die kwam het podium af en die zei al tegen ons, nou, het wordt wel tof voor jullie. Want we zijn al helemaal, iedereen is super enthousiast en zo. Nou, dat hebben we gemerkt. Iedereen, dat ging wel helemaal los. Je weet ook nooit waar je naartoe gaat en waar je terecht komt. Dus het is altijd afwachten, maar dit, ik vond het echt geweldig. Ja, het is gewoon een gigantisch mooi feest. Altijd een lekker drankje en zo. En ja, ik word hier gewoon gelukkig van. Wat wel leuk is dat het hier niet uitmaakt waarvoor je komt. Je hebt altijd een leuke avond. De sfeer was nog beter dan dat het was. We waren on fire. Dat was het eerste woord waar ik aan dacht. Van echt alsof ik een vuurpijl in mijn kont had. Dus dat was gewoon een goed teken. Keer dat we in Nederland proberen. Ja. En dat is volgens mij echt awesome. Ja. Wat vind je van Kids Glammen? We hope you get to come back again. Yeah, we've had a great time. It's been amazing, really good. There was something